Hey, vertel maar, vertel maar, vertel maar. Vertel die avonturen nog maar op. Vertel maar, vertel maar, vertel maar. Wat speelt in die mooie liedse kop? Hey, vertel, hey, vertel, hey, vertel, hey, vertel. Hey, vertel maar die verhaal. Wat is er vuil? Die locht. Oké. Dat locht. Vertel maar. Waar ben ik? Nou, vertel maar. Eva. Waar ben ik? Vijen. Vijen. Vijen, vijen, vijen. Vijbal. Tuur, tuur, tuur. Ja, van Tomke dit. Nee, ik ben Ruuk. Dat is Javi. Oh, had ik het fout? Ja. Ja. Dat is dom van mij. Ja. En dit is Rindert. Ik denk omdat Stephanie de oud is. Eke, Ja. hoe is het toe? Eke. Ja. Anne is zoals actie. En nou zeg ik het heel goed aan het horen. Do best Luc. En do best Iris. En do best Javi. Ja. En hoe heet ik dan? Weet ik niet. Omroep Friesland. Ja, Omroep Friesland. Heet ik Omroep Friesland? Ja, dat is de auto. Ja, dat is weer. Vertel maar. 2, 3, actie. Maak je nou wel wat vrij? Ja. Wat ben een longen? En dat zit in je keel. En wat kist er met die longen? Adem je. Ja, hè? Die jongen die bij mij voetballert, hè? Ja. Die hier een klaplong. Ja. Wist je wat dat is? Nee. Dat is volgens mij een krappe. Een krappending. Maar ik weet niet wat het is. En ik wil graag weten wat dat is. Ja, ik. Maar ik weet wel dat het een krabding is. Dat is volgens mij een soort krabhammachine. Die gaat dan op die hoogste drum. Die klappen volgens mij. Ja. Een krabbalon. Nee, een klaplong. Een krabbalon. En je kunt ook wel zeggen krabbalon. Die krabt die dan doet die bang. En sommigen die dan heel hard bang. Dan is het zo hard. Vertel maar. Bijelkoor. Wat is dat? Dat weet ik niet. Want zus krijgt ze als u eens weet wat we nou zitten. Ken je hem nog meer dingen betekenen die bij elkaar jaren? Ja. Vertel. Vriendin weer bij elkaar. Wat? Vriendin weer bij elkaar. Wat zit hij hem? Naar Stokhoor. En meestal in de kring ik. En is dat hetzelfde als bijelkoor? Ja. Bijelkoor. Dat weet ik wel. Dan knuffels voor en dan bloest. Dan haast heel stevig beet. En dan bloest gewoon bijelkoor. Dan bloest altijd bijelkoor. En als het zo lief is, dan is het altijd bijelkoor als bloer. Stoeltje bij de tafel, een kopje bij de thee. Die schoeltje bij mijn voeten, het strooien bij de zee. De loftje bij de wolken, bij hun jetten bij. Maar mijn lietse beerke jet alleen maar bij mij. Maar mijn lietse beerke, maar mijn lietse beerke. Maar mijn lietse beerke jet alleen maar bij mij. Een stoelje bij de tafel, een kopje bij de thee. Die schoeltje bij mijn voeten, een strooien bij de zee. Een loftje bij de wolken, bij hun jetten bij. Maar mijn lietse beerke jet alleen maar bij mij. Maar mijn lietse beerke, maar mijn lietse beerke.
Maar mijn liefste beerke jet alleen maar bij mij. Waar komst wij? Het Haiti. Haiti? Oké. Vertel maar. Nee. Nee? Dat weten wij net. Dat weet je hem, hè? Nee. En wanneer stond je al lang in een pijn? Ja, ik weet wat ons een jongetje geboren. Wat denk je hem dat Haiti is? Wat hè? Een man. Hey, en je hebt een jonkie in de klas die een oor kleurkaart, hè? Wilco? Thijs? Ja, Wilco een beetje. Ja. En waar nog meer? Thomas? Oh, die. En de mem uit Haiti heette Renese en die heid weet ik net. En wanneer is je nog maar die man? Ja. Ja? Net mij die mem uit Haiti. Maar een horen mem. Eigenlijk had ik dan 2 mems. Ja. En ik had 2 heiden. Ik nog. Nou, eigenlijk eenheid uit Haiti. Want mijn mem en Oetsen binnen nog net eruit. Waar komst toen wij? Wist u dat ik? Waar bent toen geboren? Uit Afrika. Ja? Uit Ethiopië. Ja, want dan is dan wel heel bruinig en als het dan donker is, dan kan je hem weer goed zien. En zo is toen ik wel een keer in Haiti zien willen? Hé? Denk ik net. Nee? Nee. Waarom hè? Want ik wil in mijn eigen huis blijven. Heel veel voor. Daar ben de mensen soms heel eer om. Nee. Bamlak, hoe vind je die op squallen? Leuk. Ja? Vind je die mooi? En hoe lang ben je er al niet? Waarom toen naar je babytje was? Ja. Wist dat nou al, dat je er kan best? Nee. Wist wel wat erbij komt? Thomas. Wist ik niet. Nee? Nee. En mijn heid, die zwaagt dat de inneren verhuizen kennen. En vind je die wel mooi te wijnen? Ja, maar als een keer verhuizen, maar het is wel een liefste huis. Ja, we kunnen verbouwen. Ga je hem verbouwen? Maar ze had een groot longwerd in de kennenbjekse en gewoon een grote diepe sleet is gewoon uitdrogen, maar dat is nog wel weird. Dat is nog wel in zinken. Mijn huid zwager daarvoor. Wat zal je voor huisje kennen? Ja. Een joren bouwen. Daar maar de blokken. Skriene blokjes, ik bouw alle gerne hokjes. Eén voor een schip, één voor de guide, voor de mem en voor de huid. Rode blokjes, blauwe blokjes, ik bouw alle gerne hokjes. Eén voor de hindes, één voor de kei. En dit hokje is voor die, voor die, voor die. En dit hokje is voor die, voor die, voor die. En dit hokje is voor die. Maar elke heidemem is wel eens vervelend, toch? Nou, ben haast 1 keer in de maand volgens mij. Ja? Maar 1 keer? Oké, maar 1 keer.
Dat weten wij net. Dat weet je hem, hè? Nee. Vertel Heeft er maar in Heitemem hier in de kant? Ja. Ja? Voor een helikopter. Mijn helikopter? Uit Ethiopië wij, mijn helikopter? Ja. Is dat echt weer? Ja. Gaan we eens in de trein zitten? Nee. Nee? En ik net in een vliegtuig. Nee. Ik Daar net hebben we net bij. Of Nee? En hoe weer dat? stom. Want wie heel erg heeg. Nee, want er zijn alleen maar wolken, meer niks. Alleen maar wolken. Ja. En zit je hem in een cockpit? Nee. Nee? Ik weet net wat een cockpit is. Ik net. Ik net. Wat zou dat wijzen kunnen, een cockpit? Dat is een helikopter. Een cockpit, dat is van een pit. En die dorst in de groen. En dan dichtstappen, een keil graven eerst. En dan het pitje erin doen. En dan dicht graven. En dan retteljon. En dan groeit het. En dan wordt het een pit. Een pittenboom. En dat is een cockpit? Ja, een cockpit wordt hij dan. Een cockpitboom. En dan komen alle pitjes in Oké. van een appel. Een appelpitboom. En daar zitten pitten in en die worden dan maken van appel. Dus door haast een appelpittenboom en een cockpittenboom. Ja. Oké. En zo is toen wel... Waarom willen naar Haiti te wijnen? Ja, denk ik volgens. Ik dacht erom dat we daar dikwijls op vakantie heen kennen. Oh, dat zou wel leuk wezen. En dan gaan we even een caravan lenen. Waar ben je naar Egypte? Egypte binnen hun. Egypte? Ja. Als ik remember de eerste zag, dan zeg ik hello. Maar ik heb wel Engels een beetje. Sandwich. Sandwich? Ik spreek Engels. En ik weet ja en nee, ik in het Engels. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 20. No and yes. Iedereen spreekt. Eigenlijk weet ik helemaal net wat een sandwich is. Dat is een heks. In de woestijn. Heeft al die knuffel mij? Die hele hoes bij? Nee, dat ken ik. Ik neem mijn wetterpistool mee. Want het is daar heet. Dat is een goed idee. Soms kan daar heel erg storm komen en er is volgens een keer een aardbeving geweest. En daar doen zwakkende hoezen zelfs zien. Oeh, cool. Dat is gevaarlijk, hè? Maar ik kon ze wel erop bouwen. Maar wel cool. Dat doe ik. Maar wel erg. En waar jij hem voetjes wel eens heen? En paken beppen. Ja. Paken beppen. En wat doe je hem daar dan? Bakje koffie. Bakje koffie. En Je drinkt nog geen koffie, toch? Jawel. Jawel. Want paken beppen wie krijgt van een kansje. En drink je hem dan koffie of cappuccino? Cappuccino. Cappuccino. Nee. Of koffie verkeerd? Nee. Nee. Renen, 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 daar gaan die voetjes heen. Ze stappen uit naar Beppe, daar der zilverthee, maar mocha, een zoekelaatje en een brom. En dan draven ze weer om.
Rennen, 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 waar gaan die voetjes heen? Ze stappen uit naar Beppe, daar de zilverthee, maar molken haar een zoekelaatje en een prom. En dan draven ze weer om. Maar ik is een keer op vakantie was met een pretpark. Dat je Dellen horen. En wij gaan naar Oostenrijk. Ja, je hebt naar Oostenrijk, want je hebt En wij naar Bakveen. En wij naar België. En hoe heet het dat pretpark? Dellen horen. Dellen horen. Vertel maar, ligt je wel een bestijn? Waarom? Van de zon op de grond. Ja, hè? En wat is een woestijn? Daar zit allemaal zand op gegrild. Lik het krijgt een grote zandbakken. En daar binnen ik zandbeelden. En cactus. Dat is dan staan er al je cactussen en al je zon. Daar is geen water. Daar ruimt het net zo vaak. Nee. Daar is het heel erg heet. Het is gratis. Ja. Dat eten. Ja? Ja. Hoe ken dat dan? Nou, want hoe is dan een yield komen? Ja. Ja, weet ik net. Hartstikke goed idee. Nee. Jildpijn nemen? Stiekem yield van de bank oppakken. Ja. Dat mij dan net. En dan vreeg je of we de hele bank van je gaan. Ja. Dus er wordt er net wijn, maar dan vindt het wel mooi. Ja, een hele mooie woestijn. Als toen dan ik in de woestijn was en zo'n... Hoe heet zo'n ding ik alweer? Zo'n ding op een punt. Maar er zijn ook vitamines daar. Hebben die ik zien? Nee. Een pira... Piraten. Piratenrute. Of een Piramides. piramides? Ja. Wat ben dat dan? Daar binnen grote huizen van zalm. Dat heb ik net een keer gezien, maar dat heb ik ook bij Freek gezien. Die is de beste. En er is ook een Stinks. Wat een? Stinks. En die wordt ook wel eens bieten. En dan is er ook wel een broedslang en die doet ook wel eens wat. Dat is een hele grote leeuw. Een heel grote leeuw, dat is een steens. Ja. Die had een cobra-masker op. En binnen slang, broedzuigelslang. Volgens mij ook heel veel cobra's. Wat is dat Cobraslangen zijn nou? gevaarlijk. Cobra-slang. Broedzuigelslang en die dan ook zo op die arm zitten of op die schouder. Dan ze. En dan is het de broed. Dat is zoals bloed. Ja, en dan heb je die velde rekken als zorgen. Dat is een slang. Ja, maar een Die hele kan grote gifspulen die bijt. Ja, hij had een hele grote gifwangen. Er zit al jouw gif in en dan kunnen ze bieten. En dan steken ze een giftasje uit en dan kunnen ze gif in je liefdwang. Het veldrek al. Ja, gewoon zo'n rib. En toen broed prijs erop kreeg. En wat gebeurt er dan als dat probieten was? Dan krijg je gewoon gif. Maar ik weet net verder hoe dat... ik weet net wat er dan gebeurt dat je gif krijgt van de Nee? cobraslang. Dan worden ze vergiftigd. Ja, dan worden ze wel vergiftigd. En wat gebeurt er dan als vergiftigd worden? Niet dood. Ja? Nee. Oké, kun je volgens mij net hier. Nee? Volgens mij word je dan ziek. Dan pas die of zo. Ik weet het niet. En mijn jurk, die ik juist aan hier, kan ik heel mooi rondjes draaien. Maar ik denk bij deze rok ik vol. Denk het ik wel. Dat is het doosje. Dat is juice. Dat is dat. Da. Ja. Of is dat douchen?
uit en stap weer om, dan draai ik mij nog een keer om. Ik stamp maar de poel, spring hup omheen, lit mijn zakje wat drinkt leeg. Op een knevels, klap op een bil, ga van de molen nou heel stil. Dan kou oranje, draai ongeveer, de muziekje terug dus nog een keer. Stap uit en stap weer om, dan draai ik mij nog een keer om. Ik stamp uit de poel, spring hup omheen, lit mijn zakje wat drinkt leeg. Op een knevels, klap op een bil, ga van de molen nou heel stil. Dan kou oranje, draai ongeveer, de muziek gaat op de doezes kleer. Een skelet. Vertel maar. Skelet. Een skelet. Hoe heet dat? Een standbeeld. Standbeeld. Botten. Botten zijn daar. Wat? Daar zitten botten, daarom is het samen een skelet. Dat is een skelet, hè? Ja. En daarboven is een doodskop. Ja. En wat is dat? Dat zit in ons lichaam. Alleen wij hebben het wat lietser. Ja, want we hebben nog met bandjes. En dan is het al wat litser? Ja. En dat is van? Krutmeisje. Ja? Vind je dat net raar om dat te zien? Nee. Nee? Ik vind die fouten wel gek. Ja, hè? Het lijkt een beetje op een vogeltje. Vogeltje? Ja, dat zit iets in ons lichaam. Wat is toen dat zit? In ons lichaam zitten. Kijk, hoe? Hij lacht wel. Kan je hem zien wat het beste is? Wie een juf of een meester? Dan denk ik een meester. Ja. Ja? Waarom? Nou. Het lijkt het meer op een man. Waarom dan? Dat weet ik niet. Net hier. Hè? Hij is net hier. Die had geen hier. Nee, maar skeletten hebben hier. En kan je dat nou net zo goed zien, hè? Of het nou van een jongen of een famke is? Of een man of een vrouw? Ja. Kan je het net zo goed zien, hoor? Nee. Goed. Twee dikke duimen. Als ik groot ben, heet ik nog steeds Eva de Jong. En als je wat ouder was dan, als je een heel oude beppe was, hoe wist je dan? Nog steeds Eva de Jong? Ja, dat verhoort het net. Nee. Heb ik het goed in huid? Ja, het allerliefste bandje. Net mijn broer. Want mijn broer doet heel flauw. En mijn broeder. Kun je er goed mee opzitten? Of heb ik wel eens ruzie? Soms heel vaak. Oh, vind je dat ik leuk dat het hier precies zo heet als jij? Ja, hè? En ze rennen al in. En ze gaan een jood waar in de zandbak. Baatjes in de zandbak. Ja. Alleen maar die zadelt. Hè? Alleen maar als die omheen gaat. En als ze stijgen, je door zo'n beetje heel lot. Wie is dat? Dat weet ik niet. Hoi, hoi, kijk. Dan zei ze hun waarom. Hoi. Of sommige meisjes die zeggen ze heel schoon. Hoi. High five.
een high five. Ik het niet, mem. Doe dat. Ik doe goed hier, mem. Hij tik vanzelf. Ik doe het eenheid. Doei.